Een kwarke van Mozes of een eindekoer. Je kan zien hoe het maken wordt. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet jouwt hielkje haar oordeel. Je wist denk ik toen je door de voordeur hier kwam dat je het Vlechtmuseum binnen. Ik kies haar vermoeden. Ja, dit is dus de directeurskamer van wat vroeger het ambachtsschool was. Dus een squalle in Noordwolde voor elsen die wat wilden vlechten. Ja, in Noordwolde was het omdat hier toch al wel een beetje gevlochten werd. Vroeger hier was ook een stroom. Heel werkwest, ja, toen dit allemaal zo mooi te meidje. Jongetje 100, willige tenen. Ja, je kan wel zien dat je die ontwerpers toch nog wel een mooi stroom meidje. Met dit product. Op een moment komt het er heel anders in. Ga je hoort direct leren, deze squalle? Zeker. Oké, dus je bent nog een oud leerling. Ik ben nog een oude leerling, ja. Nou, en nou, die als vrijwilliger dwaande. Ik pak de draad zo weer op. Ja. Nou, die zal dus een avontuur hier. Nou, dat gaat je hartstikke goed af. Volgens mij heb je het gewoon in de vingers. Nou, één meer op ik mist. Ja. Ja. Ik kan nu wel begrijpen dat die mensen die hadden die opleiding hier dienen. En die moesten er ook nog van leven. Ja. En als de stoeltjemakers, nou, Ja. ik ben hier nou bezig, mijn takje. Ja. Het zal wel geen vetpot wezen in de rood dan. Dat was geen vetpot. Nou, zo kent het niet wel, ja. Goedendag. Ik een mooi bad. Nou, het is een leerzame middenwest. Ik zou zeggen, geen alle jaren keer naar Noordwolde om toch de BNW's te meiden dat ze vroeger ik dingen met de hand maken en net heel dag aan de computer zitten.